hier gaat niets overheen. Dit is de meest krankzinnige avond, literaire avond in Nederland. Echt op heel veel plekken inmiddels al voorgelezen, maar dit maak je echt nergens anders mee. Boezie de Kok, samen met Jeffrey Huff en Karel Kaan, het is organisator. Ja. 20ste keer, kroon op je werk? Ja, nou zeker wel. En 10 jaar bestaan natuurlijk. En echt wel super, denk ik, het mooiste programma ever ook. Ja. Al hebben we altijd wel een mooi programma. Ja. Dus maar dan de heer Kees Verkooten nog een keer. Dat is wel, en op Dolf Jansen en Nico Duijs vaste waarde. Ja, het is gewoon super. Ja. Vanaf het begin, toen Boezie en ik een keer Parkpop zaten. Vertelde Boes dat hij zoiets van plan was, dat hij iets wilde gaan doen. Ik zei, nou, moet je doen. En hij zei, doe je mee? Ik zei, ja, gelijk gezegd, het is geweldig om te doen ook. En het is niet alleen de MC en de plaatjes van tevoren draaien en de introotjes maken. Maar het is ook leuk om de gasten die komen, waar we natuurlijk enorm dankbaar zijn. Dat God zelf komt vanavond, Kees Verkooten. Ja. Nou, die is een keer eerder geweest al. Nou, dat je ze met zulke mensen op één podium mag staan, nou, dat is uniek. Ja, hele mooie line-up. En je hoort ook van mensen dat ze het bijna een eer vinden om mee te doen. Ik zou bijna zeggen terecht. Als je het podium mag delen met Kees Verkooten bijvoorbeeld, dan vind ik dat een eer is. Ja. Ja. Maar ook de andere cabaretiers, stand-up comedians, schrijvers, ze willen altijd graag bij ons zijn. Nico Dijks, die vanavond is, die belt gewoon zelf van jongens, wanneer gaan we weer aan de bak? Hey, we zijn 10 jaar, dus we moeten even een paar dingen zeggen. Ten eerste wil ik een paar mensen bedanken. En graag een applausje voor het productieteam en vooral de mensen van het Paard van Troje. Zonder hun was het nooit puur gelul geweest als het was geweest. Gooi de muziek er maar in. We gaan nou de meest corrupte bingo van Den Haag doen. Handjes op elkaar. Zoals u misschien weet zijn er heel veel wedstrijden uitgezonden, uitgeloofd. En al die namen die winnaars zijn op dit bord terechtgekomen. Ja, ja, ja. We geven er een slinger aan. Het is net seks. Ja, ja, ja. En er zit een notaris in de zaal, hè? Er zit een notaris in de zaal. De eerste, de beste is... Kees Bukkens! Kees Bukkens, waar ben je? Kom er maar bij, Kees. Hier is Karel Kanitz. Een half jaar geleden mocht ik precies vanaf deze plek aan jullie mededelen dat ik opa zou gaan worden. En sinds anderhalve week ben ik de trotse opa van kleinzoon Mick. Ja! Yeah. Goeie naam ook, hè? Ja, je klapt wel, ik heb er geen flikker voor gedaan. Maar dit is een prachtkereltje, echt geweldig. En ik ben objectief, hè? Ik kan het weten. Mijn zoon heeft echt onwijs zijn best gedaan en mijn schoondochter ook. En het is een prachtkereltje, echt een mooi kereltje. En normaal doe ik ook in die onzin niet mee, van hij lijkt op die of hij lijkt op die. Maar na anderhalve week kan ik toch wel zeggen dat hij als 2 druppels water op zijn opa lijkt. Ja, hij valt ook in slaap als er visite is. Amsterdammer in Den Haag, vertel. Ja, ik heb het geluk gehad om Boezie te mogen ontmoeten een paar keer. En we vinden elkaar wel aardig. Okay. En door hem ben ik een beetje Den Haag aan het leren kennen, inderdaad. Hey, nog even een vraagje. Uitgeverij Lebowski. Ja. Je kent de film ook? Ja, tuurlijk. Oké. Okay. Ja. Ik vind hem niet zo leuk trouwens. Nee, ik ook niet hoor. Nee, maar de meeste mensen vinden hem fantastisch. Ja, inderdaad. Die vinden hem fantastisch om interessant over te komen, denk ik. Oké. Okay. Ja. Deze houden we erin, hè? Ja. Knippen we niet. Oké, dankjewel. Dankjewel. Okay. Ik ben heel goed in boksen. Ben ik achtergekomen. Ik heb nu een paar oefenwedstrijden gedaan. En ik ben erachter gekomen dat ik er echt talent voor heb. En dat komt namelijk doordat ik een revolutionaire techniek hanteer. Waarbij ik zeg maar de hand van de tegenstander helemaal kapot sla met mijn gezicht. Ja, dat zien ze niet aankomen. Maar ik wel. Ik doe dat in Amsterdam-Oost bij Bert Kops, junior en senior. En dat zijn 2 van de allerbeste worstelaars aller tijden. En er trainen allemaal wereldkampioenen in hun worstelles. Dus ik dacht, als ik toch train in hun gym, dan kan ik net zo goed een keertje een worstelles nemen. En worstelaars die hebben altijd van die hele strakke pakjes, toch? Dus ik dacht, ik moet ook zoiets. Dus ik had een heel strak shirt en een soort legging aangetrokken. En ik kwam daar aan, maar iedereen had gewoon een korte broek en een shirt.
En ze keken me een beetje raar aan. Er is trouwens iets anders wat ik heel graag wil vertellen. Mag ik dat alsjeblieft vertellen? Ja, ja. Oh, ik ben zo blij. Ik ben vanaf dit jaar ben ik student. En als je student bent, dan krijg je een studenten-OV-chipkaart. Wat? Ik ben overal, nigga. Bliep, bliep. Ik ben weg, nigga. Wat? Ik ben overal. Soms check ik in en uit op plekken waar ik helemaal niet eens hoef te zijn. Gewoon om de overheid af te schudden. Wat ga je vanavond voor spannends doen? Ik ga vanavond een verhaal uit mijn boek doen. Ik heb het wel heel erg een beetje samengetrokken, anders wordt het te lang. Ongeveer 5 minuten ga ik voorlezen, uit mijn boek dus. Geschrokken stap ik naar achter. Gemengd, weet je nog, zegt ze grijnzend. En ze loopt naar binnen en negeert de gebukte man die het nog altijd nodig vindt om een dusdanige positie in te nemen dat iedereen die langsloopt een blik kan werpen op de plek waar zijn derde oog door de beharing aan het gezicht wordt onttrokken. Daarom heb ik nou zo'n hekel aan gemengde sauna's, mopper ik. Die vent hoeft toch niet zo overgedreven gebukt te gaan staan? Het lijkt alsof hij het lekker vindt als iedereen recht naar binnen kan kijken. Is het de eerste keer? Ja, voor mij is het mijn eerste keer. Niet in het paard. Nee. Maar wel met puur gelul, ja. Dus dit is mijn eerste keer. Oké. En kan je het aan, alle hagenezen? Ik denk het wel. Dit schijnt het leukste publiek van de wereld te zijn. Dus ja, waarom zou ik daar dan niet voor kunnen optreden. Oké. Okay. Ja. Moeten we dat eerst afspelen in de zaal, zodat iedereen denkt, oh ja, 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 fantastisch. Nee, maar ik heb altijd, ik train natuurlijk al 100 jaar op en ik heb al heel vaak in Den Haag gespeeld. En dat gaat eigenlijk altijd wel heel goed. Oké. Okay. Dus ik verwacht eigenlijk geen problemen. Okay. Maar ik kom zeker na afloop nog even om het te checken, maar het zal goed gaan. Okay. Ja. We leven natuurlijk in een extreem rare tijd met 100.000 manieren om met elkaar te communiceren. Alleen wat er dan uiteindelijk gecommuniceerd wordt, dat valt dan tegen, toch? Ik stuurde laatst weer iemand een WhatsApp-bericht. Dat is dan de puurste vorm van, of in ieder geval een van de modernste vormen van communicatie nu, WhatsApp. En je kan nu zien of iemand je bericht gezien, dat is raar. Dat fokt in je hoofd. Ja, toch? Want je ziet dat iemand het gelezen heeft en je denkt, er gebeurt niks. Wat is hier in de hand? Toch? En ik ben een comedian, ik stuur wel eens een grapje naar iemand en dan krijg je dus 1,5 uur later, krijg je dan terug, haha. Denk je, hè? Wat is daar gebeurd in de tussentijd? Ja, toch? Of wat nog enger is, is dat je ziet dat iemand aan het typen is. En dan opeens ophoudt. Dat is ook eng, hè? Want daar is iets gebeurd dan. Dan moet je er helemaal naartoe. Ja, dan moet je echt. Ben je dood of dyslectisch geworden opeens? Wat is hier? Ja. Nou goed, nogmaals, het is mij enigszins verkocht als een soort poëzieavond, wat ik helemaal niet erg vind, want ik hou ervan. En ik dacht, ik ga even iets anders doen. Kijk, we leven natuurlijk in een moderne tijd, wat ik al zei. En het wordt echt eng nu, hè. Ik bedoel, er komen Google-auto's, dat gaat nu ook gebeuren, daar las ik toevallig over van de week. Er komen auto's van Google. Ja, meneer, serieus, die komen op de weg. En die gaan natuurlijk rijden op basis van jouw internet zoekgeschiedenis. Dat is gewoon helder. Ja, je lacht erom, maar je weet dat het waar is, hè? En jij denkt wissen. Dat denk jij, hè? Jij denkt, godsamme. Ik zit met Martijn de Koning op de bank. Puur gelul, eerste keer? Nee, volgens mij is het de derde keer. Derde keer al? Derde keer dat ik het speel, ja. Oh, oké. Okay. Ja, ik vind dat heel erg leuk. Ik ben niet goed ingelezen. Oh. Zwolle, Noorderling. Mm-hmm. Hoezo Den Haag? Ik hou van Den Haag. Okay. Het is een mooie vrouw in Den Haag. Ja. Ja. En Boezie had een keer gevraagd en die had ik ergens een keer mee opgetreden. En toen. En ik had wel vaak in het paard gestaan. Ik vind het paard ook wel erg leuk. En toen vroeg hij of ik daar wilde spelen. Oké. Okay. En ik vind het heel erg mooi omdat je hier 3 van die ringen hebt. Ja. Nee, het is een hele leuke zaal inderdaad. Het is echt een fantastische zaal. Ja, ja.
En toen zei ik even van, ik laat de hond wel uit. En toen kwam mijn moeder, die kwam zo aanlopen met zo'n rood zakje, kwam ze zo. En ik zei, wat moet ik daarmee doen? Zei ze, ja, je moet de kak opruimen als je gaat poepen. En ik zei, hè? Alleen het probleem is, ik kan niks warms in mijn hand vasthouden. En dat komt omdat, dat komt door de kat van mijn ouders. Kijk, toen mijn ouders die kat kregen, of die hond, kreeg ik de kat. En ja, hij heeft 12 jaar bij mijn ouders gewoond en nou woont hij in één keer in Amsterdam, weet je, 3 hoog. En het is gewoon heel, en dat beest is echt, vanaf het moment dat hij kwam, hij komt het huis in en vanaf dat moment heeft hij gewoon alleen maar 24 uur per dag, elke minuut alleen maar mauw, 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 mauw. Terwijl hij overal volgt, overal waar je gaat. Mauw, mauw, mauw. Soms sta je even in de keuken en is hij niet, maar steek zijn hoofd zo onder de muur zo. Mauw, mauw. De hele dag, je wordt helemaal gek van. En soms gooit hij in één keer vraagteken achteraan. Dus zo, mauw. Dus je denkt, wat wil je weten, weet je? Wat zijn al je vragen? Ik wil antwoord geven op al je dingen. En ik werd er zo gestoord van. En alleen maar zo, mauw, mauw. En soms is hij 1 minuut stil. Hoogstens 1 minuut. Want dan moet ik hem loslaten, weet je? Anders stikt hij gewoon echt. Ja, dan poppen die ogen er bijna uit. Zo. Dan weet ik precies. Het is eindelijk zover. Okay. Ik ben heel vaak gevraagd tot mijn vreugde en eer. Maar het kon nooit, het lukte nooit. En eindelijk, het is een jubileum en eindelijk mag ik. Oké, okay. Nou ja, mag ik, maar kan het ook. Ja, er zijn vaak leuke dingen en dit is echt heel speciaal. Qua plek en qua mensen en qua line-up. Dus als je dan mee mag doen, dan ben je vereerd. Ja, dus maar niet van het ene optreden naar het andere gereisd vandaag of wel? Vandaag niet, zondag is meestal de dag dat wij artiesten dan wel thuis, dan wel in de kerk zitten. En, dus zondag is vaak een vrije dag. Dus heeft Boezie weer heel slim bedacht om op zondag puur gelul te doen. En het is nu een periode dat ik zo nu dan wat extra kan doen in het najaar. Dan toer ik weer, dat is lastig. Ja. Mensen vroegen ook, ben je ooit in een paard gekomen? Ik zeg nou 1 keer met Ankie van Gunsten, dat is eigenlijk het enige. En niet doen. Maar goed, kosten nog moeite zijn gespaard. Ik ben blij mee te zijn. Ik vind het echt een eer om 1 keer met Boezie op het podium te staan. Hij wilde ook een kleedkamer delen, maar ik zei, er zijn grenzen. En die gozer is volledig getatoeëerd. En dat vind ik goed, weet je wel. Ik begrijp het niet altijd, zeg ik er gelijk bij. Ik begrijp tatoeages niet altijd. Ik vind het wel grappig vaak. Ik vind het leukste vind ik een tatoeage met een spelfout. Dat vind ik zelf heel grappig. Dat zou Boezie niet merken, maar mensen vragen soms, beledig jij iedereen? Ja, want ik loop toch harder. Fuck it. Maar dat wou ik helemaal niet vertellen. Wat ik wou vertellen is dat ik tatoeages niet altijd begrijp. Ik kom echt in elke stad. Hè. Ik bedoel, Den Haag is natuurlijk verreweg de leukste stad in de regio Scheveningen. Maar ik ben ook voor Scheveningen onafhankelijk, want die vislucht flikker op. Maar en dan gaat Den Haag vier. Dus win-win. Wat ik wou vertellen is, als het snel gaat, steek je hand op. Hè. Ik zie alleen de eerste rij en dan heb ik echt mijn handen meer dan vol aan. Ik bedoel, Ik begrijp het niet altijd. Ik loop in Rotterdam. Ik ben in Rotterdam voor 2 weken, 3 weken geleden. Weet ik van een mooie dag. Ik loop achter een Rotterdammer met een tattoo. En er stond op zijn schouder stond letterlijk Feyenrood. Feyenrood. Dat vind ik grappig. Dus ik zeg tegen hem, dat is leuk joh. Dan word je volgend jaar misschien wel Campinou. Dat vind ik grappig. Ja. Toch? Het zou me hier ook kunnen overkomen dat ik achter een supporter van de plaatselijke club loop. Maar ja, dan staat er OWAT. Dat is een busbedrijf. Die is voor de meeste mensen te hoog gegrepen. Dat begrijp ik ook wel. Daar gaat het ook helemaal niet om. Nee, ik heb echt een hele leuke vriendin. Ik ben de naam even kwijt. Leuke vrouw. En je begrijpt, die is niet mee. En ik was vandaag thuis. Dat hebben ze liever niet. Maar goed, ik was overdag thuis. En het was op zich gezellig. Op papa gaat de bel. Heb ik helemaal liever niet. Ik loop dat 10% helemaal naar de voordeur. En ik woon groot. Ik kom bij die voordeur. Staat er een oudere dame met een collectebus. Ik doe open. Ik ben een beleefde jongen. Ik zeg ja. Ze zegt ja, ik kom collecteren voor de Alzheimer Stichting. Ik zeg mevrouw, dat is de 3e keer vandaag. Poef. En door. Nou. Dus ik ben thuis en ik ben een paar met aan het ijsberen. Ken je misschien, ik loop te ijsberen, zeg mijn vriendin, wat is er? Ik zeg, ik hou een stille tocht voor onze relatie. Dat vond ze niet grappig. En ik heb een dochter. Ze hadden een leuke verrassing voorbereid. Ik mocht mee naar een Maori-ritueel op een bepaald eiland. Ik moet zeggen, naarmate het gebeuren dichterbij kwam, ik iets wat zenuwachtiger werd. Ik stond zo strak van de spanning, ik kon zowat een bierfles tussen mijn kakwangen openen. Maar eerlijk is eerlijk, bij aankomst werkelijk overweldigd door de markante folklore.
schaars geklede mannen met veel tatoeages. Mijn vriend had me ingeseind dat de begroeting hier even wat anders gaat dan een laf Haags handdrukkie. Neus tegen neus, een hungo, had ik ze wel zien doen in een film. Hij waarschuwde dat sommigen op het eiland al er wat langer waren. Ofwel, wat je ook doet, niet inademen. Ik nam me voor mijn Haagse subtiliteit overboord te jetsen en de mannen teder te begroeten. Deze gasten hadden een hele andere kijk op Tederhek. En hij ook. Tweede keer pas. Okay. Tweede keer. Wim is al ook geweest. Wim is overigens jarig vandaag, Wim de Bie. Okay. Toch altijd een beetje Hagenaar, Hagenees gebleven. Ja, zeker wel, zeker wel. Het erge is, mijn zoon Kasper, die is in de Beemster geboren en daar opgegroeid en in Hilversum. En die heeft toch een licht Haags accent. Dat nemen ze allemaal over, die kinderen, toch? Toch een beetje. Een beetje. Dus okay. die blijft Hagenaar, of je het wil of niet. Maar ik wil het wel, hè. Okay. Maar daarom zal ik vanavond extra mijn best doen. Okay. Wie weet kom ik dan ook eens op een festival. Ik weet nog dat tot een jaar of vijf geleden lag er zo'n groeisel in de middenberm van weggegooide cassettebandjes. Hele arme mensen die trokken dat uit die heg en gingen dat opnieuw opwinden. Raadselachtig, zo snel is het allemaal gegaan. Ik heb nooit begrepen ook waar die cassetterecorders op, ja, die draaiden op batterijen. Maar waar draaien batterijen zelf op? Angstwekkend vind ik dat. En over het Songfestival wil ik alleen maar zeggen dat de vrede in het Midden-Oosten kan pas beginnen als Palestina meedoet aan het Songfestival en 2 punten krijgt van Israël. En eerder zal het niet gebeuren. Maar wat moet je daar dan? Vroeg haar vader. Nou, gewoon, zei ze. Iedereen gaat erheen. Wie is iedereen? Verklaar je nader. Nou, ook voor school. Ik ga heus niet alleen. Als je maar om 1 uur thuis bent, zei haar vader. Nee, dat kan niet, schrok ze. Want het duurt tot 3:30. Op zijn voorhoofd zwol de haar bekende ader. De hele nacht dus. Ja, ik ben een beetje hier. Je snapt daar geen zak van, riep zij overstuur. Dat jij nooit een boek leest, is mijn schuld toch niet? En het heet Haagse Nacht van de Literatuur. Dus als je tot maandag 2 tientjes voorschiet. Ja, allemaal hoela, schreeuwde de man. Die bioscoop mag je heen, vind ik best. Maar we maken er hier geen boekenbal van. En s'nachts hoor je mooi in je nest. De Haagse nacht van de literatuur, wel ja jongens, doe maar duur. De nacht van het hart en de nacht van het dier. De nacht van het kind en de nacht van het bier. Van de eerste asperges, de Beaujolais primeur. De bietnacht, de wietnacht, de nacht van de kleur. De nacht van de mode, de nacht van de keuken. Wijn in plastic bekertjes en de vloeren vol met peuken. De nacht van het holisme en de nacht van de karma. De nacht van de bami en van de shawarma. De nacht der zigeuners, de nacht van de Turken. De nacht van de punkers, de patsers, de plurken, de nacht van de fiets en de nacht van de vrouw, de nacht van het niets en de nacht van de morgen, de nacht van de dag en de nacht van de zorgen. Waarom kunnen ze godskleren nooit meer iets gewoon van 8 tot 11 organiseren? Maar ze hoorden hem niet meer. En ik kan me nog herinneren, de eerste keer dat ik hier was, Wat het vooral bijzonder maakt, is dat het een super slim publiek zit. Dus als je bijvoorbeeld over Tolstoy hebt, of over een of andere Russische schrijver, dan zitten er gewoon allemaal motherfuckers in de zaal die gewoon precies begrijpen waar je het over hebt. Maar ze zitten ook gewoon met hun hand op hun doos, weet je wel, omdat ze gewoon omdat ze in hun broek moeten pissen van een of andere schuine bak. Dus het is die combinatie, die heb ik nog nooit ergens anders gezien. Okay. Het zijn een soort intellectuele broekzeker, zo zou ik het eigenlijk willen samenvatten. Ja. Een week geleden las ik 's avonds voor in een bibliotheek en ik vertelde welke liedjes vroeger met enorme kracht herinneringen opriepen bij mij. En ik zei daar in dat bibliotheekje, zei ik tegen de mensen, als ik Lowdown, nummer Lowdown van Bos Keks hoor. Nou ja, precies, ja. Dan sta ik meteen weer in een veel te wijde witte solbroek met veel te veel vrijkomend voorvocht te zoenen met mijn eerste vriendinnetje. Die zin. In de pauze kwam er een reus van een man op mij af. Een zogenaamde biker in rusten, een ex-Hells Angel, zo groot als een graafmachine, met een mouwloos leren vest.
En naast hem stond de vrouw die al een leven lang achterop zat. Het is een beetje flauw om te zeggen dat in het verhaal, maar dit is fucking hell gewoon echt, iedere zin is echt gebeurd. De man nam mij apart. Hij zei, dat wat jij hebt, dat heb ik ook. Voorvocht. Nog steeds. Litertje per week. Geinig man, dat jij dat ook hebt. Daarna bleef hij zwijgend naast me staan en dat voelde een beetje raar. Ik zat opeens tegen mijn zin in een praatgroep voorvocht. Ik keek voorzichtig naar de man. Misschien liep het nu al langs zijn benen. Ik had dat liever niet geweten. Hij zag dat ik keek en hij wees naar zijn broek. Hij wachtte een aantal seconden geconcentreerd. Ja, nu, zei hij.